Het Frysk Museum is grutsk op de nije oanwinsten. Een broche die Mata-Hari vlak van haar deer bij een vreun achterliet om aan haar dochter te aan. Een rammelaar en een poëziealbum. En een uniek poppenboekje van haar zwaantje Norman John MacLeod. Een moeder die schrijft over haar kinderen, de eerste tandjes. Ja, en het zoontje dat natuurlijk heel jong sterft, dus heel veel lege bladzijden. Dus dat grijpt je gewoon waanzinnig aan. De veiling lukt juist aan 40 bezoekers, onvult mij bieders online en via de telefoon. Het juist object wie een schilderij van Mata-Hari. Door een bekende schilder en hij had ook nog een affaire met hem. Niemand meer dan 6.600, weet u het zeker, niemand meer. Het schilderij gaat naar een privésamler, krijgt als een nammekaartje en een tal menukaarten. Alle dingen die ik van haar leuk vind, ja, dat refereert eigenlijk naar een beetje pikant. En eten. Dus dat kun je bij mij dan bewonderen in het restaurant. Ik vind dat hartstikke leuk passen. Kan iedereen er naar kijken. De organisatoren van de veiling zijn uit de schroeven met de opbrengst. De totale lage waarde was van tevoren op €15.000. Ja, we maken 45, dus ja, ze blijft onbetaalbaar, mevrouw Mata-Hari. Ja. De nieuwe objecten van het Frysk Museum binnen van 14 oktober al te zien op de Grutte Mata-Hari tentoonstelling in Ljouwert. We hebben 14 objecten kunnen kopen. Dat is waanzinnig voor ons. Daar zijn we hartstikke blij mee. Dus ja, het is gelukkig allemaal goed afgelopen voor ons.